kijk een mooie vrouw. Ja, hoort hij wel mooi voor je? Hey. Even met een hoen uit. Ja, elke morgen hè. Ja? Ja. Hoe heet de hoen? Pepper. Pepper, kijk. Dr. Pepper. Ja. Hey Pep? Want Jo wij hier? Nee, mijn zoon die woont daar in de boerderij. En het haast een bedrijf ook. Dan laat ik elke morgen die hond even uit. Ah, zo. Nou, even, het is goed voor de hond en het is goed voor mij. Ja, dat mijn vrouw 8 kilo was. Ik ben elke morgen een uur aan het trainen met hem daar. In het fitnesscentrum bij hem. Ja. Dus Jo, komende tijd wel wat fit terug. Ja, dat moet je wel op rekenen. Ja, alle sportscholen zijn dicht hè, en wij kunnen naar de deur trainen. Dat voordeel alleen ook weer. Die had een eigen sportwinkel. Nee, het was fitnesshal bij die boerderij. Ah, zo. En dan zitten we elke morgen een uur aan het trainen met z'n tweeën. Dus je had wel wat spieren. Ja, zo hè. Maar dit is vanavond, hier moet eerst wat af en er is nog wat af. De eerste week was ik 6 kilo kwijt. Maar ja, het lukt nog hard niet meer hè. Maar als je traint krijg je ook meer spieren. En maar we zien wel komen. Maar hoeveel kilo wil je kwijt dan? Nou, ik was 122. En ik ben nog 117, dus ik ben er 17 af. Dus bij 100 dan zijn ze dan weer tevreden. Ja, Ja. ik maar tot de 100 kilo kom. En een beetje aangepast eten hè. Je krijgt kaninepoot, maar dan ga je allemaal sla, weet je wel. Ja, ga zitten. Ja. Nou, hey. Maar hij is ook aan dieet, hè. Hij was 55 kilo. En dan moest ook gewicht af. Hij zit nog aan een speciale voeding. En hij weegt nog zo'n 48, 49 kilo. Maar als ik het dus goed begreep, ben je hem eigenlijk, ben Jo en Pepper eigenlijk te een beetje op dieet. Ja. En als ik morgens kom, dan leg ik met de kop op de vensterbank. Want hij weet precies wanneer ik aankom. Dus altijd elke morgen tussen 10. En dat weet hij precies. En dan doe ik de deur open en stormt hij op me af. Ja, dat is heel mooi gedaan.